Welkom bij het instructiefilmpje van Total Care van het slaapapparaat Leuwenstein, de Prisma Smart Max. De Prisma Smart Max staat ervoor dat die ook op afstand via de cloud uitleesbaar is, zodat wij als leverancier zijnde de gegevens kunnen zien, maar ook de arts, dat we kunnen zien hoe de therapie verloopt en of de ademstops gedaald zijn. Dit is de tas die u heeft ontvangen van een collega of via de post. En wat er in die tas zit is dit apparaat met uiteraard de adapter en snoer die inmiddels al op het apparaat zit. Boekjes van Leuwenstein zelf, maar ook een instructieboekje van Total Care. En dat verzoek ik u echt om goed door te nemen van voor tot einde, omdat er alles in staat over apneu en het schoonmaken van het apparaat en het masker wat ik u nu ook ga uitleggen. Het apparaat wat u thuis ontvangt is helemaal ingesteld zoals de arts heeft aangevraagd, dus daar hoeft u niets aan te doen. Het enige wat u thuis gaat gebruiken is een knopje hier voorop, dat is de aan- en de uitknop. Dus zodra ik hem aanzet, ziet u de tijd en dan nog een keer aanzet, gaat het apparaat blazen. Hij blaast nu een lucht naar binnen. Deze is ingesteld op 5.0, maar dat kan bij u natuurlijk helemaal anders zijn. Hij staat nu aan, dus als u ziet is het apparaat heel erg stil. Het maskertje is erg klein en stil, zodat het u en de partner daar geen last van heeft. Ik zet hem heel even uit. En dan ga ik u uitleggen hoe u het apparaat kunt schoonmaken. Ik haal heel even de slang eraf. Dat doe je even van links naar rechts even frikken, zodat hij loskomt van het apparaat. Dan hebben we alleen het apparaat. Wat heel erg belangrijk is aan de achterkant, daar zit een filter. Vanaf deze kant wordt de lucht aangezogen. En die komt hier aan de voorkant. Waar de slang aankomt, komt de lucht uit. Bij de aanzuiging zit een filter. En het is heel belangrijk dat u elke week even checkt of er stof op zit. Zit er stof op, dan mag u dat schoonmaken met water. Goed het stof eraf spoelen. Daarna uitknijpen. Laten drogen. En als de filter droog is, plaatst u het weer terug in het apparaat. En dat herhaal je dus wekelijks. Dat is hetgene wat u aan het apparaat hoeft te doen. Zit er wat stof op aan de buitenkant, dan kunt u met een licht vochtig doekje uiteraard het stof eraf poetsen. Dan hebben we de slang. Haal ik ook even van het kapje af. De slang is 1,80 meter lang. U kunt makkelijk van de ene zij naar de andere zij draaien of op de rug, maakt natuurlijk ook niet uit. Het is verder een flexibele slang en lang genoeg om goed te kunnen bewegen tijdens de nacht zoals u gewend bent. De slang die spoel je ook 1 keer in de week uit met lauw warm water en eventueel met een druppeltje afwasmiddel. Dat ontvet goed. Lauw warm water goed doorspoelen. Dan hangt u het daarna over de douche heen en dan kunt u het laten drogen en 's avonds weer gebruiken. Dus goed doorspoelen wekelijks is voldoende. Doen we even terug op het apparaat en aan het kapje. Maakt niet uit welke kant je pakt voor het kapje of het apparaat. Aan beide kanten is de slang even breed en het past het op beide. Dus dat maakt niet uit. Dan hebben we het maskertje. Dit is een voorbeeld van een neusmasker. Dat zit dan aan de slang en op het moment dat u het apparaat aanzet, gaat de lucht door de slang via de neus en krijgt u de lucht binnen. Het is heel belangrijk dat u daarom ook goed uw mond probeert dicht te houden, zodat de lucht rechtstreeks naar de bovenste luchtweg kan gaan, zodat de luchtweg opengeblazen wordt en de apneus gaan afnemen. Ik haal heel even het masker er weer af, of het slang eraf. Dan heb je het masker, haal ik van het pop af, door het klemmetje naar voren te halen. En dan gaat de band los en dan kun je het van je hoofd aftrekken. Het schoonmaken van het masker, wat vooral heel erg belangrijk is het zachte gedeelte, het siliconen gedeelte wat op je gezicht komt. 'S Morgens zie je hier ook een beetje een vettig laagje op zitten. Haal dat dagelijks eraf met afwasmiddel. Want als je dat niet eraf haalt, dan wordt het gladder en gladder. Kun je ook rode irritatie op je huid krijgen, maar het masker wordt ook te glad, waardoor je het veel te veel moet corrigeren in de nacht. Dus goed dagelijks ontvetten, zodat hij ook beter op zijn plek blijft. Je kunt dat zachte gedeelte helemaal van het masker afhalen.
in een sopje dompelen met afwasmiddel en ontvetten. Heb je een keer geen tijd, dan mag het ook best wel eens een keer opblijven. En dan smeer je het in met afwasmiddel met een washandje. En aan de andere kant haalt u het afwasmiddel goed af. De banden kunnen er helemaal af. Je kunt ze aan beide kanten losmaken. Naar beneden schuiven bij de voorhoofd. En dan heb je alleen de band nog in je handen. Wat belangrijk is om de klittenbanden dicht te laten. Zowel voor de maatvoering, maar ook voor de klittenbandbehoud zelf. Dan blijft het beter kleven. Dit mag je in een sopje doen met wasmiddel. Gewoon een handwasje. Goed wassen. Je haalt het eruit en je hebt het uiteraard eerst goed nagespoeld met schoon water. Dan haal je het eruit. Je wringt het in een handdoek uit en je laat het daarna goed drogen voordat je het weer aan het masker zet. Want een nat masker is natuurlijk niet fijn. Doe het daarom ook 's morgens, want de band droogt vrij langzaam. Dus het masker, de banden schoonmaken bij voorkeur in de ochtend. Je klemt het er weer terug op. Als je op je gezicht zet, zet je het eerst op je neus, dan de banden over je hoofd heen. Tot de banden helemaal goed zitten. Je checkt even of het recht op het gezicht zit. Dat is heel erg belangrijk, anders krijg je lekkage. Als die goed zit, pak je de laatste band erbij en die klik je vast. En dan zit het recht op je hoofd. Je klikt de slang eraan. Je gaat liggen. Je zet het apparaat aan. En u start met slapen.